kom met die gietje. Zie die tomaten dat ik lijk. Laat ik gaan even kijken in de Sisa kom betalen. Ik ga nog naar die tomaten. Wou ook niet, wou niet. Wij doen de tomaten. Ja, dat is het. Tijd. En dat kan je maar. Hier ga je aan de kant. Weet je? Kan ik je aan het trekken? Waar zo? Abi nummer 3. Hoe bij hoe me de goed mag. Hij was alle jaren bewaarder geweest. Wow, ja, echt nog hier. Hij geleide vracht. Nou hoor je, waar is hij nou? Hij is Weet je daar? Waar heb je daar terug? 3 weken terug. Hoe je hebt nog vers bloed. Moet laten toch hebben als je jullie een stukje bij jou komt. Dus dat is wel goed puur. Daar is niet. Wat je niet zegt. Waar Victoria West, ik wil het zeggen. Bij jou komt Victoria West, blij in je baan en uitloop in je eigen baan. Ja, zie je dat? En los zijn die bekcouranten. Misschien van die grootste bekcouranten. Die pat is nat. Ja, vastbrug wordt die pat is nat. Ken mij? Ja, waarom pat die pat is nat. En zij is gegooid op die pad. Zij is gedekt. Zij is gegooid op die pad. Zij is gedekt. Dat is nog wanneer je niemand anders een baan hebt. Alleen is te lief. En dan moet je weten, als winter bent die dan gaan we totaal uitvallen. Maar als ik jou zeg, geef ik jou een ijstropentie. Geef ik jou een ijstropentie van die winter. Ik ga niet met mij laten loszien. Dat was Joost. Kijk, je kunt er hier is mijn aanzakjes. Papa, hoe is het goed? Papa, bloem. Daar is hij. Jong papa bloem maakt niet goed. Ja, mensen zoeken net views. Blijf je in je baan. Blijf je in je baan. Mijn zuster, dit is een mooi gezichtje. Kom, ik weet gewoon van hoe leg je. Mooi gezichtje, vol gebouw. Ze is gebouwd zoals een eerste eer. Ze is gelijk van voor en achter. Haar dak is mooi opgezet, mooi gebouw, mooi gepleisterd en haar dak is mooi opgezet. Ze is net zwak geverfd. Ja, laat het maar gaan! Waarom zie je? Mijn zuster, kom ik, wat was dat ver? Ze is al die pad van? Boven het West. Nou, ik zie ze wel net vaak zeggen met een eigen baan. Haar club, ja, kom in Victoria West. Los het tussen mannen. Hoor je mijn zuster? Alle kan voor mij uit los is deze. En jij kan heel uit los? Ja, ik los van. En die zeggen jaren niet. Dank je, Jelle.